like challenge. Like deze video sneller dan dat ik Huggy Wuggy koop. Let's go. Kissy Missy is er ook. Nee. Ik koop Huggy Wuggy. Het is gelukt. Nu is het wachten geblazen, want het duurt waarschijnlijk even voor... Job, er is een pakketje voor je. Nu al? Ja, dankjewel. Bob, waarom is het pakketje open? Ik dacht dat er taco's in zaten. Waarom zouden er taco's in een... Weet je, laat maar. Oh my gosh. Ik heb Huggy Wuggy gekocht. Oh my gosh. Hij is even blauw als mij. Ik bedoel, hij is mooier. En blauwer dan mij. Ik wil niet vervelend zijn, maar ik dacht dat hij groter was. Ik bedoel, hij is de perfecte grootte. Ben ik de enige die hem stiekem een beetje cute vindt? Kijk die schattige handjes. In het spel staat hij zo en geeft hij uiteindelijk een sleutel. Maar in het echt geeft hij een knuffel. Oh, hij ruikt naar doos. Hoe lang heeft hij daarin gezeten? Hij is zo mega zacht. Wacht eens even. Niemand weet of Huggy Wuggy een pop of een mens is. Als het een mens zou zijn, dan zou dit een kostuum zijn, toch? Dus nu wij dit hebben, zouden we erachter kunnen komen wat er in Huggy Wuggy zit. Alleen daarvoor heb ik een schaar nodig. Ik weet niet. Moet ik het doen? Moeten we Huggy Wuggy openen om erachter te komen wat erin zit? Spam dan ja in de comments. Hij is toch wel echt een stuk kleiner dan ik me herinner. Auw! Niet bijten! Maar weet je wat? Vandaag ben ik blauw, dus Huggy Wuggy is mijn sidekick. Dit ziet er zo schattig uit. Hey, hou je voet weg van de microfoon. Doe hem! Ik kan hem ook letterlijk gewoon een kusje. Maar ik had er dus ook voor kunnen kiezen. Waarom klap je in je handen? Ik had er dus ook voor kunnen kiezen om Kissy Missy te kopen. Spam rolls in de comments. Als ik dat ook... Als ik... Wacht even. Oh my gosh, wacht even. Ik voel er letterlijk wat in zitten. Luister, ik weet hoe knuffels voelen. Zacht. Maar deze voelt alles behalve zacht. Luister, ik maak geen grap. Het lijkt alsof er een soort van... skelet in zit of zo. Oké, ik ben niet zo van het knutselen, plakken en knutselen. Maar als iedereen het wil, maken we hem open om de waarheid te achterhalen. En wat je hem ook zegt, hij kijkt blij. Huggy Wuggy, je hebt een 10 gehaald. Oké. Huggy Wuggy, de wereld vergaat. Oké. Huggy Wuggy, ik ben verliefd op je. Oké. Luister, dat is een compliment. Dat was een compliment. Oh, het is echt heel raar. Ik wil weten wat erin zit. En oh ja, Huggy Wuggy is best lenig. Ik ben zo blauw dat je Huggy Wuggy bijna niet ziet. Camouflage. Huggy Wuggy, je mag loslaten. Huggy Wuggy, laat los. Nee, Huggy, niet de microfoon. Ik moet daar doorheen praten. Huggy Wuggy, ik zie niks. Ik zie niks. We gaan de waarheid ontrafelen. Wat? Wil je iets zeggen? Ja, hij heet Bob. Wat zei die over mij? Ik moet weten hoe het zit. Job, nog even geduld! Oké. Okay. Wat nou als ik hem een nieuw kapsel geef? Laat maar. Heeft hij niet nodig. Ik heb mijn eigen Huggy Wuggy. Het is ongelooflijk. Het is tijd voor een aantal Huggy Wuggy spelletjes. En hij heeft er zin in. In dit spel telt Huggy Wuggy af. En als die bij 0 is, moeten we op het juiste vakje staan. Het zijn trouwens een hoop Huggy Wuggies. Er zijn nog steeds mensen die denken dat er echt honderden Huggy Wuggies zijn. In verschillende kleuren en vormen. Oh my gosh. Ik ben de laatste. Of niet? Oh nee, laat maar. Ze zijn er nog. Oké, welke gaat het worden? Blauw? Groen? Nee, het is geel. Oh nee, aan de kant. Ik heb ze letterlijk gemapt. Eentje heeft het net gehad. Oké, welke wordt het nu? Ik denk dat het groen wordt. Dat is Kissy Missy. Nee, het is geen groen. Oh, aan de kant. Hij gaat vallen. Ja! Ik heb het gehaald, Huggy Wuggy. Ik ben nog niet klaar. Oké, ik ga al door. We kunnen dus tegen de Huggy Wuggies aanlopen om ze er letterlijk vanaf te gooien. En ho, wegwezen. Let's go. Yes! We hebben een Squid Game skin. Eigenlijk is het wel heel makkelijk. Je kunt ze er letterlijk gelijk al vanaf gooien. Op zouten. Wegwezen. Kijk nu. Ik heb al gewonnen. Ik hoef letterlijk niet eens op de juiste kleur te staan. Ik kan ze er gewoon afzodemieteren en dan win ik al. Maar waarschijnlijk moet ik nu wel aan de kant. Yes! Er is er geloof ik nog maar één. Oké, waar is de laatste? Oh nee, er zijn er nog twee. Wegwezen. Alsof ik een kat probeer weg te jagen. Yes! We hebben gewonnen. Of nee, wacht even. We hebben nog steeds niet gewonnen, want hier is er nog één. En nu hebben we gewonnen. We hebben de frontman unlocked. Oké, het wordt Kissy Missy hier in de hoek. Net op tijd. Welke denk je dat het gaat worden? Oh. We moeten snel zijn, want het is geel. Yes! Ik rende er naartoe en ik gooide er gelijk twee af en we hebben gewonnen. Wat als ik nou gewoon stil blijf staan? Zou ik dan automatisch al op de juiste staan? Nee, totaal niet. Ik moet even een aantal stappen zetten. Maar jullie moeten er allemaal af. Ik vind het een soort van gemeen. Maar aan de andere kant, hun zijn met meer. Dus ze zouden me moeten kunnen inmaken. Als ze iets meer hun best zouden doen. Oké, daar gaan we weer. Wegwezen. Ga uit de man. Wow. We gooiden hem echt ver. We unlocken een random karakter en het is het Squid Game meisje. Oké, dat is best wel leuk, maar jullie moeten eraf. Squid Game versus Huggy Wuggy. Wie gaat er winnen? Wacht even. Ja!
komen. Oh nee, wacht even. Nee, hij is opgevangen door de grond. Iets wat best wel logisch is, want daarvoor is de grond een soort van bedoeld. Oh, daar hebben we hem. Yes. Eigenlijk hoop ik dat we zometeen Kissimissie kunnen unlocken. Maar eerst moeten we op Kissimissie staan en... Er is nog maar één Huggy Wuggy over. En hij staat voor mij. 3, 2... Oh nee, kom hier. Kom hier. Ik was aan het aftellen. Help me even. Oh. Oké, we moeten op Poppy staan. Dat doen we. Wegwezen. We hebben gewonnen. Spam je lievelingskleur in de comments. Dat is de kleur waar Huggy Wuggy de volgende keer op moet staan. Oké, wij staan goed. Oh my gosh, wacht even. Ja! Oh, wacht, nee. Ik dacht dat we hadden gewonnen, maar er zijn er nog twee. Oké, wacht, we gooien ze weg. Ze moeten niet op Geel staan. We moeten ze gewoon weghalen van Geel. Nee. Nog één. Oh, ik viel zelf ook. Dit is de reden waarom je andere spelers niet moet saboteren. Oh my gosh. Oké, dat zeg ik terwijl ik het alsnog weer doe. Waar zijn ze? Oh, daar is er één. Hij loopt echt op een hele gevaarlijke plek. Hij staat niet goed, dus hij gaat vallen net op tijd. Of toch niet? Er is er denk ik nog één over. Ja, hier is één. Doei doei. Ja. We hebben Emangas unlocked. De imposter. Oh, er zijn nu echt mega veel. Dit lijkt wel een Huggy Wuggy disco. Alleen de map is kleiner hier. Of lijkt dat zo? Oh, snap. We hebben ze allemaal in één keer. Eigenlijk is dat gewoon de truc. Je moet proberen om ze bij elkaar te krijgen. En dan moet je ze duwen. Het klinkt heel onaardig, is het ook. Maar het werkt wel. Oh nee. Oeh, oeh. Oh, hij ligt hier. Maar als ik heel snel ben, dan kan ik hem er vanaf gooien. Come on now. Oh, oh, ja. 3, 2, 1. Yes! We unlocken weer een nieuw karakter. Eén van Squid Game. En Squid Game spelers weten wat doorzetten is. Want de Squid Games, daarvoor heb je doorzettingsvermogen nodig. Dus we staan er nog. Kan ik naar de overkant lopen zonder te vallen? Oeh, snap. Wegwezen. Oké, we moeten deze er even afgooien. En dat hebben we gedaan. Wegwezen jullie. Jullie mogen er niet zijn. Oh, deze kan ik er heel snel afgooien. 2 tegelijk. Deze ook nog. Oeh, bijna. Come on. Nog niet helemaal. Maar dat is niet erg. Ik loop tegen ze aan. Zolang ze maar niet op blauw gaan staan. Ook al zijn ze zelf blauw. Oh, wegwezen jij. Yes! Tijd voor een nieuw spel. Ben je het daarmee eens? Dat dacht ik al. In dit spel moeten we naar beneden vallen, maar wel op het juiste moment stoppen, want anders gaan we af. Let's go. Oh my god, dit is zo spannend. Bij de finish moet ik stoppen, hè? Ja! Oké, dit is het volgende level. We vallen naar beneden en we stoppen. Te laat. Geloof me, dit ziet er een stuk makkelijker uit dan het is. Oké, nu gaan we. Let's go. Oh, die boksbal. Nee, wacht. Is het een boksbal? Het is een bokshandschoen bedoel ik. 3, 2, 1, nu. Oeh, yes. Oh nee, bijna. Yes. Oh. Kan ik mezelf niet gewoon in één rechte lijn naar beneden laten vallen? Misschien als ik een beetje geluk... Oh my gosh. Ik kon beter niks doen. Oké, volgende level met waarschijnlijk weer nieuwe obstakels. Of niet? Oh, wat zijn dat... Oké, ze gaan naar beneden, dus wij vallen erachteraan. En finish. Die obstakels, die gaan ook zo snel. Zeg maar, in de meeste games heb je even tijd... om na te denken. Maar hier niet. Je moet hier in één rechte lijn... moet je proberen om niet af te gaan. En geloof me als ik zeg dat dat vrij lastig is. Oh, snap. Is er nog één? Er was er nog één. Come on. Come on. Oh, oh. Yes! Oké, dit level ga ik in één keer halen zonder iets te doen. Let op. Oké, ik heb het fout. We moeten dus op tijd stoppen. En dat is nu. Oké, dan gaan we weer naar beneden. En nu. Oh nee, wacht. Ja, ga ik het doen? Ja, ik ga het doen. Oké. Soms moet je niet te lang nadenken over het gaan of niet gaan. Als je namelijk te lang wacht, dan ben je gewoon af. Oeh, wacht. Heb ik deze gehaald? Ja! Stop, Huggy. Ik vind het niet leuk, Huggy. En oh my gosh, wat moet ik hiervan verwachten? Oké, wacht, we hebben de grab pack en... Dude, dit is zo gaaf! We kunnen letterlijk de grab pack besturen en daarmee de Huggy Wuggies aanvallen. En is dat Elsa uit Frozen? Want het ziet eruit als Elsa uit... Oh my gosh. Oh, het is Elsa! Wat? Ze heeft letterlijk een soort van magma, lava, monster bevroren. Oké, we gaan door. Oké, wat moeten we hier doen? Kunnen we die blokken naar beneden laten vallen? Oh, snapperoni. Dat doet me denken aan het spel Poppy Playtime, waarin je op het laatste moment, kleine spoiler, een mega groot blok op Huggy Wuggy gooit. Waarom heeft ze vleugels? Zeven vleugels. Waar ga je heen? Ben je wel op tijd thuis? Oh, dit is geniaal. Eigenlijk zou ik echt een grab pack in het echt willen. Ik bedoel, de grab pack is letterlijk het item in het Huggy Wuggy spel. Waarmee je ervoor zorgt dat je dingen kunt pakken of kunt activeren op afstand. En de handschoenen die werken ook als een soort van sensor voor bepaalde deuren. Dus zo kun je op plekken komen waar je anders niet kunt komen. En ga ervoor, Elsa. Maak er een diepvriesmaaltijd van. Oké, wat moeten we hier doen? Oh, wat zijn dat? Dude, wat zijn dat? Dat zijn geen Huggy Wuggies, dude. Ik bedoel... Ja, dat wou ik even zeggen. Doei, doei. Oké, in het volgende level moeten we iedere keer een steen op Huggy... een steen op Huggy Wuggy gooien. Maar je kunt ook de ene steen tegen de andere aan laten gaan. Oké, de allerlaatste. 3, 2, 1. Doei. Oh, wat, ik ben af. Ik wachtte te lang. Eigenlijk vind ik het niet heel erg, want dit vind ik wel een van de leukere levels tot nu toe. Nu ben ik ook gewoon zo snel. Ik heb de laatste al weggehaald voordat ik er ben. Dus nu is het wandelen geblazen. Oeh, is deze nou groter dan de vorige? Dat maakt Elsa niet uit. Oké, volgende level. En oh, snapperoni. Dit zijn er een hoop. Maar wat zijn dit? Dude, het ziet eruit als McDonald's kipnuggets met een gezichtje. Nee, letterlijk. Oh my gosh. Maar ik snap het niet. Zijn dit een soort van nieuwe karakters uit Huggy Wuggy 2? Dat zou best wel raar zijn. Oké, volgende level. En oh, de Huggy Wuggies proberen de steen te duwen. Oh my gosh, nu wordt het lastig. Oké, de levels worden nu letterlijk lastiger. Meerdere Huggy Wuggies achter elkaar. Oké, weg Huggy Wuggy. Weg Huggy Wuggy. Weg Huggy Wuggy. Weg Huggy Wuggy. Weg Huggy. Oh, weg Huggy Wuggy. Ja, soms kun je niet te snel klikken. Oké, we doen die steen alvast naar voren, waardoor we er een aantal kwijt zijn. De allerlaatste in 3, 2, 1. Doei doei. Wauw.
Wauw. Oh my gosh, dit meen je niet. Kom op, man. Ik wil... Oh, dit was wel nice. dit was een soort van satisfying. Maar ik wil Huggy Wuggy. Ook al heb ik hem hier naast me liggen, ik wil Huggy Wuggy. Dit blijf ik toch het leukste spel vinden. Gewoon Huggy Wuggy overal vanaf gooien. Ik bedoel, wat is er nou leuker dan dat? Oh, staan we goed? Staan we goed? Oeh. Oh, eentje zit ertussen. Eentje zit er letterlijk tussen. Oh, dat is zo erg. Oké, ja, ze gaan allemaal vallen. Yeah. Moet ik de volgende keer checken wat er in Huggy Wuggy zit? Nog even geduld, Job. Je hebt gelijk. Spam dan ja in de comments. Want ik meen het serieus. Er zit iets in. Abonneer en adios. Dat is niet aardig. Okay.